2022. Mijn naam is Johannes Keekstra. Welkom bij Grauwe Hemel TV. Onderdeel van het project Grauwe Hemel, dat ik een boek en een Steve uitverkochte Riege theatervoorstelling een onderdeel van binnen. Dat gaat over François Haversmiet, die wie doemde omtrent 1860 hier in de Mariakerk van Foutgem. En hij hiet net zo bot naar zin. Gelukkig wie de tegelijk ek de dichter Piet Paaltjes en koe er in prachtige verzen zien ellende van hem afschreeuwen. Meesten dit Grauwe Hemel een beetje volgen, of die misschien al naar het theaterstuk West hebben, die weten correct waar Piet Paaltjes is. Maar gewoon van je zal misschien echt denken, waar is dat nou in vredesnaam? Ik stel voor dat we live naar hem oorskijken. Op de uiterste punt van een ver in zee uitstekend hoofd zat een jongeling. Marmerbruin was zijn jas, marmerzwart zijn hoed, marmerwit zijn gelaat. En zie, toen herkende ik hem. Hij was het zelf. De verdwenen, maar onsterfelijke dichter, Piet Paaltjes. Nou, prachtige tekst. Paulien Schreuder, die zit hier een jonke mij, hier aan deze tafel, die we zo vriendelijk Liene kent hebben van de pastorie, hier in Jonk in de Tjerken, waar het een mooie bed and breakfast is. Paulien, dat is directeur van Bibliotheken Noord, dat zijn de Friese bibliotheken in het Waardgebied, kan ik wel zeggen, Dokkum. Ja, Dokkum, de Eilanden, Haas, zo meteen. Ja. En du bent wel een Piet Paaltjes liefhebber, hè? Hoe zit dat correct? En kist door de meesten wat vertellen over die Piet Paaltjes? Waar is dat nou? Ja, ik heb hier het boekje gevonden wat waarschijnlijk toen ik puber was op mijn nachtkastje lag. Aha. Ik denk dat het ook bij onze ouders in de kast stond, want ja, het is van 58, dus ik denk dat dit boekje is. En we hadden ook een docent Nederlands en die was helemaal idolaat van Piet Paaltjes. En die vertelde daar prachtig over en ja, de gedichtjes zijn van een schoonheid, die kan ik bijna niet uitleggen. Omdat het echt de weemoedige puber heeft aangesproken, denk ik. Ja, ja. En er zit ook heel veel liefdesverdriet in. Nou, dat past ook heel erg bij de weemoedige puber. Vertel eens. Ja, het ging allemaal niet zoals ik dat graag zou willen. Ja, ja. Dus ik was altijd verliefd, maar niemand op mij. Dat is wel goed gekomen uiteindelijk. Ja. Maar, dus ja, ik was erg door hem geraakt. En toen ben ik er een werkstuk over gaan maken waar ik mij niets meer van kan herinneren. Ik weet alleen dat ik er mee bezig ben geweest. Ja, ja. En dat ik steeds snikken en glimlachjes zei, maar het zijn snikken en grimlachjes. Ja, dat is een mooie woordspeling, hè? Snikken en grimlachjes. Ja. En dat zei ik heel wat over die poëzie van Piet Paaltjes. Absoluut. Die François Haversmiet die dan eens Piet Paaltjes weer. En die weemoedigens, dat kon hij prachtig verwidgen, vond je. En waar zit hem dat dan in? Ja, ik denk dat woordkeuzes. Ja. Het zijn hele mooie woorden die hij gebruikt. Ik had er net eentje opgezocht, dat ligt natuurlijk ergens anders weer. Maar het is dat gedichtje van dat hij zo eenzaam is. Ja, en de tranen, het verhaaltje van de tranen. Nou, dat je zo'n gedicht kunt maken. Ja. Heb je dat nog in het pakket zitten? Nou, Maar misschien wel. dat is, en ja, het zit ook in het toneelstuk, hè? Het zit ook in de Grauwe Hemel, dat de stoep nat is van de tranen. Nou ja, Ja. dan... Ja. En dat rekkerdij, dus zo een Iris 15 wist. Ja, kennelijk was ik daar erg door geraakt. Ja. Ja. En ik heb dus ook nooit begrepen toen, ik kom uit Limburg, dat François Haversmiet in Foutgem, nou dat is bij mij niet beklijft, dat moet ik tot mijn schande bekennen, maar nu vergeet ik het nooit meer. Nee. Ja, en het is gekroond in 1867, dat is al een heel skoffeling, maar Ja. het is nog altijd door het leerder, Ja, hè? absoluut. En dit is een uitgave uit 58. Dus, en ze liggen, ja, het is wel heel mooi. Het wordt heel vaak nog steeds uitgegeven. Ja. En nu ook weer recent weer uitgegeven. Dus het blijkt niet alleen mij te raken, maar Ja. een hele grote groep Ja, mensen. klopt het. Ja, en die Piet Paaltjes, die bondel kwam uit in 1867. François Haversmiet, de doemnie van Foutgem en Letter Den Helder in Schiedam, die beide die doeken toch treden hier een heel tijd weer op. Ja. Nou, weer in dit project. Daar wist vorige week ook bij de theatervoorstelling. Hè? Ja. En, daar hoeft geen complimenten te Jan, maar wat Ja. vond er verder van? Nou, wat ik heel mooi vond aan de voorstelling is de François Haversmiet en zijn alter ego. Dat vond ik zo mooi. Dat werd zo mooi verbeeld in de voorstelling. Ik heb ook heel erg gelachen, moet ik zeggen. Mooi. Dus dat is ook belangrijk. Maar vooral de worsteling van François Haversmiet komt daar heel duidelijk naar voren. Ja, want hij hield je moeilijk, hè? Hij heeft het er verschrikkelijk moeilijk. En hij heeft het moeilijk met het landschap, maar ook met de mensen.
Herkenbaar, maar nee hoor, grapje. Maar het is wel zo dat ik denk, ja, ik vond het prachtig in beeld gebracht. En ook dat je het op 3 locaties het in beeld brengt, vind ik ook heel erg mooi. Ja. Mooi. Nou, die steken we dan toch maar in de bus. Ja, precies. Ja. Dus, maar hij is uitverkocht, dus het heeft... nee, het is uitverkocht. Het is geen reclame meer. Ja, dus, maar dus zij kijkt Grapke, dus dat hoe het landschap is, dus dat wel herkend is. Ja, bij hier onder die tongval, dat is net een fout gebeurd. Nee. Hoe zie je het in het landschap hier aan als directeur van Bibliotheek Noord? Ja, het is heel mooi. Maar ik vind het wel heel... Ik vind het in de winter een lastig landschap. Een lastig landschap? Het is, we hadden het er net over, het is geen toegankelijk landschap. En waar leidt hem dat om? In de klei, de grote klompen klei. Ja. De weinige bomen. Er staan bijna geen bomen. In het oosten heb ik gehoord wel, maar hier staan niet... In de Walden wel, maar hier staan te weinig bomen voor mij. Ja, ja, ik vind het nu, we hadden het erover, nu is het heel lieflijk. Ja. Maar in de herfst, ik kan wel janken als het weer zover is. Ik vind het echt slecht toegankelijk. Krijg als François Havens. Ja, ik kan me heel goed... Weemoedig, ja. Het doet wat met me, ja. Dus ik snap François heel goed. Ja. Nou, we zullen hebben we Wendy Goren, directeur van Sense of Place, die zelf prachtige projecten hier in het waardgebied, gebied onder het binnen. Misschien wordt het landschap wel volle fraaier, of wie dat eind al hartstikke fraai. We het helemaal net met elkaar eens, dat kan natuurlijk ook. Ja, dat zou heel goed kunnen, ja. Dus ik ben heel benieuwd. Het landschap is al heel mooi, dus volgens mij vertellen wij, praten we straks uitgebreider over. Ja, zeker. Maar ja, het landschap is al heel mooi en dat hoeft niet verfraaid te worden, maar wel mooi om daar verhalen over te vertellen. Ja, goed. Ja. Dat is een heel mooie cliffhanger voor Azen. En Paulien, als directeur van de bibliotheek, bist over zelfs van mening dat mensen lezen moeten. Altijd. En als ze nog meer over François Havensmiet of Piet Paaltjes witte wollen, waar moeten ze dan beginnen? En het is heel fraai als je dat boek natuurlijk neemt, maar het hoeft helemaal net. Nou, we hebben Piet Paaltjes pad gehad, want dat heb je nog niet vernoemd. Maar we hebben ook samen een mooi pad gemaakt van Dokkum naar Foutgem. Absoluut. En dat begon in het streekarchief. En dat vond ik wel heel erg mooi, want daar vind je echt zijn benoeming, ik weet niet of dat zo, of zijn roeping heet dat, staat echt in de boeken. Ja. Dus het is een hele mooie manier om te starten. De bibliotheek wordt nu verbouwd, maar vanaf maandag is hij weer open en dan is het streekarchief ook weer toegankelijk. Dus de bibliotheek van Dokkum hebben we het horen. Heel goed, ja, bibliotheek van Dokkum. Dus dat is een aanrader, denk ik. Ik denk dat daar begint. Ja. En ja, je moet over hem lezen. Je moet dit boekje lezen. Ja, of deze. Hij is alle jaar uitgegeven, verschijnt in de Oran 160 hier. Ja, dat is echt een directeur. Je moet... Ja, maar je kunt er wel over praten... Maar als je dit nou... Kijk, en dan moet je horen... O, spreek mij niet van liefde, van vriendschap en van trouw. Die zijn sinds lang overleden. Ik ben er al lang van in de rouw. Nou. En dat had hij als Famke, als puber Famke zou rekken. Ja, ik ga een orenuitwerking. Had het nou op mij. Hè? En vertel, wat is dat? Nou, misschien had ik dat een beetje van mijn heid. In de treurnis toch de lach van de kinderen. Dus ik maak je dus even om lijstje. Ja, hij lacht zich dood. Ja. Ja. Dus, ja. Hoe bekend bist je met Piet Paaltjes, Sipke-Jan? Eigenlijk net zo. Nee. Nee, ja, dat hindert niks. En ik zit een beetje met huiverend hier naast de directeur. Dat is een strenge directeur. Want ik ga een opdracht nou al. Ja. Maar ik vond het wel mooi in de tarieting naar deze uitsturing, om daar meer over te weten te komen. En om zien wij te jaren. Ja. En ik snap het wel, want waar kom je ook alweer bij? Wat zijn jou? Reuver, tussen Venlo en Roermond. Ja, dat is heel maar daar ken ik echt net aardig. Nee. Nee, maar goed. Ik heb wel eens volgens mij wie Doutzen Kroes, die wel eens zijn had van, die horizon, die zit in de DNA van de Friezen. En ik had dat minder. Het kan echt grauw wezen inderdaad. De winters en het kan. Maar ik vind dan wel smoek in huis. Ja. En maar ik zit er nou oostje in, want als lied ben een jonkje, hier kijk wel zoiets van, ik wil je wel graag voort. Ja. Zeg maar. Ja, en dan komt het licht. Ja. Net als François.
Ja, zeker. Ja, nee, wat dat betreft had ik wel, ik had wel dingen les dat ik dacht van, dat viel wel overeenkomstig. Ja. Ja, en Paulien zei juster, toen we het er nog even over, toen zei dat in de winter is het geen land om in te leven. Nou, dat is haast een mooie boektitel. Cyprian, er is een verschil tussen simmer en winter, want dat is ook prachtig waar. En Ja. Maar hoe bedoel je? nou, is het dan oors in de jest of in de winter? Als de Friesen komen wel tot Libben. Maar ja, als het echt de Frierskou is, komen we echt weer tot Libben. Dat is een beetje duur. Ik ken er nou heel erg goed van genieten. Maar vroeger als jonkje boek wel echt heel graag weg. Ik voel me echt net als een jonkje net heel dol thuis. Nee. Ik hier en ik ben hier een rooie. En ik praat Nederlands. Nou, ik ben een Nederlander. Ja. Ik wen je toen in Dan Boord. Nou, ik vind het kind. En mijn basiskwallen, wie geen fijne basiskwallen, van mij dan. Ik wie wat oors als de rest, voor de omjouwing, voor het totaal. Hè? Ja. En mijn kind ik wil naar de kerk, en het wie streng, het wie zoals de bankjes, hard. Rechtlijnig en hard. Nou, dan zit direct publiek hier in de huddebankjes. Dat zeg je echt wel een beetje ons, hè? Hoe zit je erbij? Maar goed? Ja, ze zitten er best bij. We kennen het ons. Nee, maar dat is het dan. We kennen het ons. Nee, Cyprian, wij komen aanstek nog verder te praten. Ik stel voor dat Piet nog even wat je nu zei. Alleen wil ik u wel zeggen dat ik dikwijls een erg verlaten gevoel had in mijn oude, bouwvallige pastorie, waar niemand mij gezelschap hield, behalve een dienstmeisje, dat zeker niet minder haar best deed dan ik, maar het daarom toch evenmin kon helpen als ze soms in haar eenzaam keukentje een deuntje zat te schreien. De herfst kwam en nam het laatste weinigje moois uit mijn boerse bloementuin weg. We kregen de koorts, om beurten, de keukenmeid en ik. En als er dan nooit eens een gezellig mens kwam om met mij te praten, dan stond ik wel eens voor het raam en keek naar de mist, naar het kerkhof naast de pastorie en vroeg mistroostig of het maar niet beter was daar stilletjes begraven te liggen. Dat waren donkere, dat waren lelijke dagen. Nou, ja Piet, er ben je al keer trieste blikken hier aan tafel. De stemming is daald. We zullen even zien, ziet ze jongens, maar door de stemming weer wat opkrikken kist. Maar ik ben er net helemaal wist van, want ook had een poëzieproject over Iersemus. Hoe triest is dat, sprekende stenen? Hoe triest is dat? Ja. Nou, het is, wat ik erover vertellen kan, het is een project van Sprekende Stenen, dat komt van Over de Drempel. Ja. Dat is een cultuurprogramma van Ljouwert. Elke gemeente die had zo zien projecten die ze best op inzetten willen op sociaal domein. En Ljouwert doet dat op Iersemus. Ja, trek ik nog een culturele haatstad, meen ik? Het daarop, ik weet dat het vorig jaar toen ik een project hier en dit is een vervolg erop. En nu valt het ook onder Arcadia. Maar er zijn dus verschillende projecten, 8 projecten en verschillende disciplines. En ik had dan een literatuurproject. En, wat had dat poëzieproject in? Sprekende stenen? Ja, het is een literatuurproject. Ja, het is poëzie, verhalen, zitten wat tussen het koor. Ja, het is alles, ja. Poëtische verhalen. Maar KWG werk ik zag maar City of Literature en er komt een literatuurbank in de stad. Ja. Dat ik een soort moetingsbank functie krijgen zal. Ja. En die zal mensen verleiden om naar Gevelstjen in het centrum van de stad te gaan. En daar kiest verhalen beluisteren. Ja. En ik had te keren met 4 orenskruwers bij wij een traject ingegaan. En dan hebben wij mensen uitnodigen om te vertellen over Iersemus. Mensen die ervaringsdeskundigen binnen wat mij het zes maar. En hoe kom je aan die mensen die het over Iersemus vertellen kennen? Nou, ik heb in eerste instantie contact gezocht met NL Oostende. Want NL Oostende die had een lectoraat sociale kwaliteit. Die had een heel soort kunde op het gebied van Iersemus. En statistieken. En die kon mij wel vertellen dat er een bepaalde risicogroepen binnen. Wat voor groepen binnen dat? Het is vaak had het te krijgen met mensen die rouw mooi maken hebben. Maar verlies te krijgen hebben, met echtscheiding. Dus ik, ouderen, is taboe, het is vaak ouderen, maar dat is echt een groep inderdaad. En dat alleen nog maar ouderen. Dat is eigenlijk al niet van die dingen, van die taboes van Holbew. Het is echt, het jet echt bij de mensen. Het komt alle lagen van de bevolking komt het voor. Ja.
alleenstaande. Het is mensen met een migratieachtergrond, mensen met taallaaggeletterdheid. Mensen die het eens net helemaal goed mee kennen in de vaart der volkeren van... LHBTI-groep is ook een grote factor waar het is. En, Ja. en waar loopt het aan? Het is vaak, binnen 3 factoren vaak. Het is soms loopt het bij jezelf, dat je gewoon weinig sociale vaardigheden hebben om op mensen te stappen. Mm-hmm. En dat is misschien ook wel iets wat die bij François overreageert kist. Soms, hè. Ik bedoel, als er zo heel erg op de omjouwing oorjoust, fout is verschrikkelijk en die Tjerk is een verschrikkelijk beest. Ik denk van dat vond ik ook wel nieuwsgierig in de voorstelling toen. Van, wat is dan, en mezelf dan, is dat een keer bij jezelf te raden. Dat komt op laatst ook wel, maar het is altijd maar over een oorjaar. Dat vind ik, dat vond ik in het begin wat makkelijk, maar dat conflict komt wel op het laatst erin. Dat is een ding dus. En dan haast ook nog de sociale structuur om die heen. Als de mensen, als iemand bij je waai valt, of als je ontslag krijgt, nog een ding. Ja. En dan haast ook nog het maatschappelijke, het soort van... hoe zou het beeld, het maatschappelijke beeld wat er al heerst, zeg maar. Hè? Als mensen... en weet je, dan krijg je net onvoldoende. Als mensen bepaalde clichés of beeld van mensen van een groep hebben, van dat mensen steeds opboksen met de op. Ja. Dan kiest het echt heel moeilijk. En werden dan een poëzie- of poëzieproject om die insumus zien te letten? Waarom op die manier? Dat is... Door taal daarin? Ja, dat zit hem dus net op die vaardigheden, dat maakt toch echt zelf van, maar dat zit meer op dat beeldvorming. Dat ik wil graag dat taboe wil terugbreken, ik wil dat het bespreekbaar maatje. Mm-hmm. Ik jou eigenlijk de stad gewoon verhalen en ik hoop dat mensen zich mijn verhalen dat ze zich identificeren kunnen. Ja. En dat ze ook denken van, dat herken ik bij mezelf ook. En dan, mijn poëziekist, het is iets abstracts, eenzaamheid. Dat gewoon naar voren jou, dat het zintuigelijk maakt. Ja. En dat het daardoor behapbaar maken, herkenbaar verhoren. Dus binnen aanstaan dus gevels die terug jou het hinnen en ik heb meestal maar de telefoon even mijn QR-code scannen en dan kies een gedicht jaren. Dan kies een verhaal jaren en dan best oproepen om dan, als mensen dat together doen, dus dan komt hij in bij Van der Velde bijvoorbeeld en dan komt hij in nog bij de rug en bij de biep en bij al die verschillende plakken. Ja, ik zit ik wel wat voor de bibliotheek. En als je dat dan beluistert, dan op lijst, dan was dan ook mensen moeite en dan naar de moedingsbank daar. Ja. En daar komt ook een tekst op. Ja. Zo het is op die manier zetten we nog mensen echt in gang om mensen te moedigen, maar het eerste instantie is bedoeld gewoon een soort bewustwezen van. Ja, correct. En wat ik ook zeer wel is eigenlijk, want ik heb hele verschillende verhalen dus zitten er ook in, mensen met hele verschillende onderleidingen dat het echt wat ik zeg wel, het jet echt bij de mensen. Het is net alleen maar een groep van bovendien, maar het is echt iets bij een mens wezen. Hè? Wij zitten al hier wel een keer op een manier wie ze mooi. Iedereen maakt het wel verlies mooi. Iedereen maakt het wel eens een keer. Ik heb nog een persoonlijke motivatie om nou krijg dit project over instruments te starten. Ik ga het wel mooi maken. Dat is dat maakt ze zelf ook al. Dat ik zelf ook goed te zeggen. Ja. Het is echt gewoon dit project, het zin is het daar, dus ik dacht van dat wil ik een projectplan voor schreeuwen. Ja. En ik heb Sargie Verlien, had mijn vriendin Verlien, en dat had eigenlijk wel impact houden. En in die zin had het mij ook wel, dat ik het persoonlijk denk van dit is wel iets, een onderwerp waar ik mij onvast. En dan is taal, dan is schreeuwen, een verhaal of een gedicht of wat dan ook, dat kan daarbij helpen. Het zal voor elke oors wezen, maar... Ja, ik geloof dat taal wel inderdaad... Dat kan daarbij helpen, ja. Ik had dat ook wel bij François, hier had ik dat linkje emotie, maar dat hier ik wel een beetje denk van, in hoeverre bist er nou aan het ontsnappen eigenlijk in die orenverhaal? Want hij is een pseudoniem, beroept hij dan, hij is net meer François Habesmiet, maar hij is Piet Paaltjes en dan is maar die alles, maar die, als doemdie maar die dan heel, met die precies volgens de psalmen horen, zeg maar, en daar maar die dan het vrije de geest beroeken, en is het dan ontsnappen, of is dat nou juist... dat de woord begrepen wordt eigenlijk, zeg maar. Dat is ook wel eens keer. Hij liet als Piet Paaltjes een hele oren kantje in van hemzelf. En dat is ook een kant die een dominee in een jontje in de eeuw net helemaal past, maar gedicht over vooral en hoe de deer en neem het toch maar op. Ja.
Is dat een soort escapisme, zoals dat Ja, zei ze? dat denk ik even. Ja, ik weet dat dat idee nog hast, maar ik vind hem is weer staan het ontsnappen. Maar op lijst en is het ook wel, er zit een heel soort ironie natuurlijk in. Hè? Ja. En overdreven sentimenteel is hij dan op lijst. Ja, waar krijgt ik laken hem om ja, waar loopt je om erom? iets- Dus ergens, die zelfspot zit erin. Dus hij snapt hem zelf ook wel ergens, Ja. dat hij ermee bezig is. Ja. Dus echt ontsnappen is dan net weer net denk ik. Nee, want die krijgt on het leidje en dan daar zei Piet, of eens vooraan 12, want dit had er onder eigen naam kunnen. Hè? De herfst kwam en nam het laatste weinigje moois uit mijn boerse bloementuin weg. We kregen de koorts om beurten, de keukenmeid en ik. En als er dan nooit eens een gezellig mens kwam om met mij te praten, dan stond ik wel eens voor het raam en keek door de mist naar het kerkhof naast de pastorie. Die leidt in de deuk en vroeg mistroostig of het maar niet beter was daar stilletjes begraven te liggen. Ja, dat is, wel leidt je er echt om, maar het is echt, als het echt een oprecht gevoel is, Ja. dan is het diep triest vanzelf. Ja. Ik heb er bij die project ook nog leidje. Ja. Dat is wel een goede vraag. Ja, ik heb wel Lloydje. Nou, moet ik het zeggen. Ik heb ook wel Lloydje. Nou, hem willen om het te meidje. Nou, dat zeker, ja. Nou, mooi. Ja. Wat heel nieuwsgierig is, gewoon van scroller, dan best vaak individueel thuis best bezig. Ja. Maar dit wie echt een meestal best interpreteer. En dan mag je echt verhouden tot de oor. Van, oké, ik ga die verhaal opschreeuwen. Dat is een soort van, ben ik wel de een tegen naar data. Maar ik moet ook omzetten naar een verhaal daar. Hè? Ja. Dus Ja, correct. dat wie heel nieuwsgierig voor de screuwers zelf. Ja. Nou, ik wens Maar je als die dat heel echt wel grappig is, dan moet ze dat maar lezen. Ja, correct. Ik Dat is wens maar je mooi door is ik dan tekst mij nou. Misschien kun je er heel kort mee afsluiten. Misschien Ja. een heel lietse frase ervan. Ik wens jullie alvast wel een heel soort succes. En ik denk dat ze even praten maar met de bibliotheek en mijn Sense of Place. Want dat Oké. lijkt me wel eens keer. Dit verhaal, qua de inleiding, dat is een verhaal van is een transgender. En zij komt naar het zwembad. Dat vond ze een heel dreig ding om naar het zwembad te gaan. Dit is even de kwarte fase eruit. Ja. Goedvallen is een verhaal van Nicole van den Berg. In het zwembad lijk ik naakter dan de anderen. Bovendien zit mijn vel te strak. Daardoor kan ik alleen met hele kleine stapjes de trap van de duikplank op. Een soort duivenloop. De kop stil, bedacht op naderend gevaar. Het lichaam schokkerig erachteraan. Aan de kant, zegt de jongen. Hij wurmt zich langs me heen, terwijl ik me vastklamp aan de leuning. Zonder enige reserve stapt hij op de natte haren die zich op de treden hebben verzameld. De jongen lijdt zich niets bij te voelen of te denken. Hij wil alleen maar omhoog en dan weer naar beneden. En dan weer omhoog en dan weer naar beneden. Dit is het passage. Ja, tekst van Nicole van den Berg, die dus net zelf die transgender is, maar Nee, het verhaal van... maken had ik wel weer van dit verhaal. Het is, ja. Goed, nou, dank u wel. We gaan even naar Jan Kobus Seuninga, de muzikant van jou, de Bart, die mij correct van de uitsturing vertellen dat er een heel mooie prijs gekregen had. En dan mag je dat de meesten ook even vertellen. Ja, ik mag het vandaag vertellen. Ja. De Ina Damanprijs. Dus dat is op zich voor... Om het erfgoed Ja. van Ja. Simon Vestdijk levend te Geweldig, ja, Ja. Vestdijk. Nou, daar Ja. haast ook echt wel wat Ja. mij, maar dat is voor de Ja. volgende Dat is uitsturing. altijd weer de bibliotheek. Nou, eerst Piet Paaltjes, Jan Kobus Seuninga mij Immortelle Zee. Zoals ik eenmaal beminde, zo minde er op aarde nooit een. Maar ik vond, tot wie ik mij wende, slechts harten van ijs en steen. Toen stierf mijn geloof aan de vriendschap, mijn hoop en mijn liefde verdween. En zoals mijn hart toen haatte, zo haatte er op aarde nooit een. En sombere, bittere liederen zijn aan mijn lippen ontgleden. Zo somber en bitter als ik zong, zo zong er op aarde nooit een. Verveeld heeft mij eindelijk dat haten, dat eeuwige zang en geween. Ik zweeg en zoals ik nu zwijg, zo zweeg er op aarde nooit een. Prachtig, dank u wel. Ja, we hebben hier in het kerken, dus we doen het even zonder applaus.
Waar het ik zonder applaus stellen, maar zijn trieste leven lang, dat is Piet Paaltjes. Een talrijk gezelschap vervulde het vertrek. En een levendige, ja heftige en bittere woordenstrijd hield alle aandacht bezig. Toen stond het jonge mens op en verliet het huis van de blauwe en het dorp van de roden en de groenen. En hij keerde met snelle schreden terug naar de heuvel aan de grenzen van het land. Weer daalde de zon in het westen en toverde als ten afscheid op het firmament tegenover haar, waarlangs de vluchtige regen zich heen spoedde. Een prachtige boog, waarin alle kleuren zich lieflijk mengden. Niet alleen het groen van mijn heer A en het rood van de heren B en C en D en het blauw van de oude heer E, maar alle kleuren van de eeuwig schone schepping. Nou, daar is eigenlijk alles anders zijn. Ja. Ja. Sipke-Jan Bousma, bekend mediaman. Maar de laatste jaren ook bekend van hele orendingen. Want dat is echt voor de mengeling, de liefelijke mengeling van alle kleuren van de Rijnbogen. Hè? Ja. Dat strijdest voor de Rijnbogenvlaggen in Friesland. Waarom wie dat nou krijgt? Waarom is dat nou zo wichtig? Nou ja, voor de Rijnbogen vlaggen, maar ook voor beleid en voor acceptatie. En ja, eigenlijk meer dan dat in de wereld. Ja. Ja, waarom is dat? Omdat ik ga zelfs merken dat er is gewoon net altijd sprake van gelijkwaardigheid. En ik net van acceptatie. Ik vond het best als een lied jonkje. Ik wil dregen. Ik ga mijn coming out hier net horen. Maar ik wist wel dat het wat aan hoorn wie. Of tenminste wat aan hoorn. Dat mijn focus wat meer op de jonkjes leidt dan op de famkes. Maar dat zeg ik net in mijn omjouwing. En dat is dan natuurlijk wel. En wat Piet Paal zei, er binnen de meesten van al die kleuren. Ja. Maar die meesten die litten net altijd die kleuren zien. Nee. En ik ga zelfs mijn eigen traject horen, mijn eigen levensweg en ontdekkingstocht erin. En ik mijn eigen acceptatieproces, want dat is wel dreig. Ja. En daar ken wat ik krijg dat jaren, daar ken je wel heel eenzaam in wezen. Van hoe is dat nou, hoe zit dat nou? En gelukkig zeg ik hedendaags dat er jongeren me noir fine kennen in dat stik. En dan nog kennen het eenzaam wezen. Mm. Alleen, voor mij, dat had me altijd rekken. Omdat ik ga mijn eigen traject erin horen. Ik ben als band altijd wel een beetje gefocust geweest op dat iedereen mij dwan mij. Mm. En ik zeg ook wel, ik als liedjonkje, ik ga mijn jeugd erop in Dan Woord en Dokkum. Als er dan iemand gehandicapt wie, of die kon net mij komen, of die door een groep werd de raadje en die en dat rekken mij altijd. Ik weet niet hoe dat komt. Misschien ook al omdat ik zelfs wel viel dat ik misschien oors wie dan oors. Maar ja, dan is de vraag, wat is oors? Het is pas oors als iedereen het docht volgens het stramien. Ja. En ik ga gelukkig Glokhom, mijn fantastische ouders die ik alle kleuren besprutsen en uithingen en dat kon er al je wezen. Ja. En toch nog steeds weer voor mij wel moeilijk om uit de kast te komen. Ja, dus in deze omjouwing, in deze omkrieten, vond dat wel dreig. Ik moest hier echt voort. Dan is het het verhaal van François Havenspeer niet meer in de pastorie. De snikken wel. Dat komt hij dan misschien wel wat bekend voor? Ja, ik weet me nog wel te herinneren dat ik in de vierde klasse van de HAVO zit en de jongens op mijn squallen die vregen altijd, waarom is hij altijd bij de mooie famkes? Ja. Hoe komt dat? Ja. En dan krijg je een beetje verzet. Nou, hij zal wel homo wezen. Of dat. En ik weet nog een keer dat besprutsen werd terwijl ik in een kledingwinkel ben en ik ben met omkleiding jerde dat. En dat er ook over praten werd. En ik vond het saaiig. Ja. Omdat ik het zelfs nog net witte van En dat wie wel eenzaam, Die veroordeling, dat is wat hij rekt? Dat dus de uitsluiting. Ik denk dat uitsluiting, buitensluiting en het gevoel dat het net veilig is. En dat er raar hoe die wordt, dat gaat me ontzettend rekken als jonkje. En als jongere. En daarom hiek ik hier extra, omdat het hier net zichtbaar wie. De wie net, Paul de Leeuw weer op tv, Jos Brink. Dat vond ik interessant, maar voor mij viel het kwartje toen net. Maar het wie net in de omjouwing, dat er iemand weer die zei, en dat ik net uitsprak. Dus ik wil hier voort. Ik dacht, ik ben de enige. Ja. Dat is net zo. Nee, dat is niet zo. Nee, ik heb wel eens een keer, zie ik dan zo'n boekje, dan bij de boekhandel van die seksboekjes. En dan zie je echt een ergens verdwaald een homoboekje. En er stiert een advertentie in hoe Dokkum.
Verdomme. Waar dan? Brief onder nummer. Ja. Hoe dan? Ja, niet te doen. Niet te doen. Niet te doen. Dus ik wil je dat is graag treurig. voort, maar het mooie is, ik ga de brood zoen, ik ga Ja. een proto zoen, Ja. ik ben nou weer waarom, zelfverzekerd. Ja, de Wednesday in Wiens nou. Ik weet niet wie is. Een beetje zelfs fout kom. Misschien iets vrolijk. Maar ja, wel zo'n mooi dorpje. En ik voel me, viel me daar heel veilig. Ja. Dat had ik heel altijd voelen. Maar veiligheid is heel belangrijk. En ik ben nou mezelf en ik heb mezelf wijs en voor mezelf opkomen. Ja. Maar ik wil graag opkomen voor de jongeren bijvoorbeeld, of ouderen, die het hebben moeilijk mee gaan. Want Ja. ik ben hier laatst nog bij het vlaghijzen van de Idaho-vlag op een middelbare school. Daar wie een groep jongeren die zich daarvoor inzetten. En er wie een ek en een peer LHBT. Waar binnen? Ja, ik. Dus treien die stekken de hoorn op. En nou, die ene wie transgender, openlijk, maar nog net uit de kast als biseksueel. De oren wie lesbisch. En de oren die zeiden, ja, ik ben in de war. Ja, dat ken ik. En toen zei ik, ja, dat bist waarschijnlijk dat bist toch nog aan het oriënteren. Oh ja, ik ben aan het oriënteren. Maar er wie één famke, die wie stil en die doekte in in. En toen dacht ik, och. En toen vreeg je ik net van, wat bist dan? Ik vreeg je, hoe viel het voor jou in deze groep? En toen zei ze, ik viel me hier veilig. En dat vind ik mooi om te zien, dat zeg ik echt, toch de dynamiek in die groep. Maar een teamleider van de squallen, die hier zoiets van, oh verrek. Ja. Ze viel zich daar veilig, maar dus net Ja. nog op de squallen. Want als de klam leidt op hier veilig, dan betekent dat het Ja. in Oost net veilig Ja, is. en het is nowadags echt wel wat grilliger soms. Ja. Ik mij uitspraak en Ja. ik ben Chen en het Ja. wordt homo. Wat Ja. echt wat ondien worden. Ja. Dat in een oud perspectief plaats wordt. Ja. En, En Frans van Havens, de dominee hier van Foutgem, die nu ook in de pastorie wennen, die woede Ja. vrood verbeteren. Ja. Die kwamen hier met een nij leeuwen Ja. en die eens echt voor. een soort Bonifatius misschien. Ja, nou, die is die echt voor Ja. diversiteit in meningen. Vandaar dat ik Ja. dat Rijnborgen verhaal, dat nou al bij elkaar komt, dan krijgen we Ja. de mooie kleuren en dan Ja. zien we de brood terug een orenbril. Had het ik naïef was, denkst? En bestoon misschien ook wat naïef? Oh ja, ik hoop dat ik een beetje naïef bleef. En Ja. in een mooie weer vrouw leeuw. En ik denk dat dat echt mogelijk is. Maar wat bedoel je dan precies mij wat naïef? Nou, bepaalt je zelf dat hij je kan is, bedoelt? ja, nou, Havensmiet die kwam hier en die soort al wel verhoren. Die het na Ja. leeuwen Ja. leert. Ja. En die toch, nou, dat ga ik nou leren Ja. van de meisjes. En hij dan komt hier in een kan- mierskip die op de dat net koude went. kermis. Ja. Komst, Hij was heel jong. Hij was Ja, hartstikke heb ik, jong. ja. Gelukkig had hij Maar idealen. Ja. Het is je wel dreig soms om verroring teweeg te brengen. En dat Ja, ga dat ik is toch merken dat met de Rijnborgenvlag. Ja. Wie wien bijna de tweede of derde. Maar in één keer komt er toch een wat conservatieve beweging. Het mat sableeuw en het mat net oors en dit. Ja. En dat, ik ben dus naar het provinciehoers gegaan en ik ga daar praten met iedereen. Ja. En dacht, jee, wat mina. Maar dan altijd dan, ja, dat wie dreig, wie echt dreig. En als ze dat net willen, zeg maar, die vlag, soms willen ze dat net zo'n vlaggen uithingen, dan is het gewoon... En waarom is dat? Waarom zouden ze dat net willen? Omdat door mijn normale dat is toch gek genoeg en dan Ja. hoeft net oosten dwan. En de Friese vlag zit voor iedereen. En altijd alsof dat er net wijzen mij. Terwijl ik, mijn overtuiging is, het mij er al jaar wijzen. Ja. Dus die Friese zijn, die Rijnborgenvlaggen, jet ik bij Friesland. Ja. En dat wie mijn verhaal natuurlijk, mijn voordeel, ik ben Fries. Dus, Ja. En daarom is er een documentaire hoe maken en dat heet ik U's Rainbow Warrior. Ik ga hem net dat had Annette Huisman die in. Ja. Maar ja, ik ben niet een van U's. Ja. Ja. En dat vind ik wel mooi en dat is exa. En er binnen een protte van U's. En dan krijg je een oren, dan krijg je dat palet van die Rijnborgen. Want uitsluiting of gelijkwaardigheid, dat is net alleen bij de LHBTI'ers. Dat binnen echt bij de mensen die misschien oorskleden binnen, die eens en binnen. Het is al jaar, ja. Ik denk dat mensen het belangrijk vinden op een bepaalde manier om jet te worden. En dat alles de wijze mij. Maar echt dat het beniemd wordt mij. Ja. En daarom strijden we hier. Ja, het is wel een soort strijd van. Die Rijnborgenvlaggen mij er ook wijzen. En dat merkt het soms gewoon hoe haar. En het is mooi om te door haar. En dan ook hoe die te hebben. En hoe die en hoe die en hoe die. En dan hast hetzelfde gevoel. Als Ja. man. Ja. Ja. François die werpt hem op, dat moet ik wat spreken, maar François die werpt hem op als strijder en vindt er in Gerstoon, doe is dat ook. Hij hier nog net te krijgen met social media. Hast ook wat hoe die hinnen kregen?
Ja, wij hebben wel, man, de Leeuwarden kranten, man, al de reacties daar, maar dat zei gelijk. Ik heb van Toomba leerd, van Mirka Antolovic, die daar de directeur is, die zei, want Hakken Gerwerk, die zei van, al die reacties is de reden dus dat het nog steeds nodig is. Ja. En maar Pipaaltjes, wie kent Fries natuurlijk, hè? Hij is binnen in Ljouwert. Dus, Wol. Ja, maar net zo'n rasvriezer zoals het ook best, denk ik. Ja, Sipke Jan Bousma is een oornaam als François Haversmiet natuurlijk. Ja, maar wat er ook in het Friese bloed zit, is wol terugzetten. Ja. En teruggaan. En altijd dan Safir is, dan kunnen we in één keer, en dan krijgt het maar de Elfstedentocht of de culturele hoofdstad, dan kunnen we in één keer. En we merken nou een beetje dat wat, en dat slaat het wat om in grutsheid. En ik hoop dat we dat voeren leeuwen kennen. Ja, goed. Dus dan wapper je nou al de kleuren van de eeuwig schone schepping, die wapper je nou in Friesland. Dat is precies hoe het is. Ja. De verbinding tussen hemel en aarde. Ja, goed. Pauline, die heeft nog een vraag. Ik vind het mooi dat je dit verhaal vertelt, want wij hebben geconstateerd dat onze bibliotheek, onze collectie, eigenlijk heel erg heteroseksueel en normaal is. Ja, dus we zijn nu hard bezig om daar een beweging in te maken. Ja. Dus je moet daar ook bewust van worden. Wat zullen we daarover afspreken? Nou, daar gaan we het dus uitgebreid over hebben, denk ik. Ja. Nee, maar ik bedoel, dat is ook een landelijke trend. Hè, dat je ziet, als kinderen geen voorbeeld zien in de boeken die ze lezen. Absoluut, Dus daar moeten wij ook een bijdrage aan leveren. Ja. Het is een prachtig boekje, dat heet Frieske Jerek betocht Kening en Kening. En dat is een stripboek van Bern. Ja. En dat is zo hartverwarmend. Ja. En over een kening die op ziek gaat naar een prinses, maar net de prinses Finekin, maar wel een koning. Ja. En ik altijd daar al bekend dat alles, die ben daar heel laagdrempeliger eigenlijk in dan sommige volwassenen. Ja. Dus wij maken ook een afspraak. Goed, daar is deze talkshowtafel heel goed voor. Ik denk dat we nog heel lang napraten. Dankjewel, Piet. Ja. Nou, het grauwe hemel al wel net goed voor is. We beginnen even naar het landschap waar je in bewegen en waar misschien ook wel wat op aan te merken is. Zodat we hier krijgt al aan tafel die Piet, die had er het mooiste over te vertellen. Voor het merendeel stonden de huizen der bewoners zeer stevig, maar ook zeer houterig op de open vlakte. Zonder veel meer gezelschap dan van enige wilgen en populeren, die gezicht zetten alsof ze schildwachten waren op post. Ook de rechte sloten die het veld overal in regelmatige stukken sneden en de stijve wegen die daarop uitkwamen, zagen er wel zeer nuttig, maar tegelijk ook zeer vervelend uit. Zelfs de gedurige afwisseling van bouw en weiland was maar half in staat om het slaperige van dit toneel te verdrijven. Een eenzaam vogeltje kweelde alleen in het riet van den slootzwaal, maar zweeg ook weer verschrikt als een logge koe slorpend en snuivend haar dorst kwam lessen dicht bij zijn nestje. Prachtig, toch? Ja, prachtig omschreven, maar net los, ik heb best heel blied van bewust Wendy Goren van Sense of Place. Nou ja, dat weet ik niet. Ik denk dat dat ook heel persoonlijk is. Stijve wegen, zeer vervelend, slaperig. Dus, Wat vind je zo van het landschap hier on het waardgebied? Ja, ik vind het landschap prachtig. Sorry. Nee hoor, niet. Nee, maar ik heb het ook moeten leren zien. Ik kom oorspronkelijk uit Brabant. Ja, ook uit het zuiden. Dus ook de bossen en de zandgrond. En toen ik hier voor het eerst in Friesland kwam, ik kwam in Halm terecht. Mijn hele dikke jas rond. Toen dacht ik ook, waar ben ik beland? Ja. Maar als je je verdiept in het landschap en het landschap leert kennen en er op een andere manier naar leert kijken, ja, dan krijg je wel meer waardering voor het landschap en zie je ook andere dingen. En wat voor waardering is dat? Wat vind je mooi? Het wat is natuurlijk prachtig. De kwelders, de dobbers. Dat is de vier zinkist? Of dat zo het waait? Of wat? Ja, nou, van wind hou ik ook niet zo heel erg, moet ik eerlijk zeggen.
Maar het vergezicht en als je toch hier ergens aan de dijk staat en je kijkt toch over dat pad uit, dan denk ik dat kan je toch niet anders als prachtig vinden. Ja, en dat is een stuk wat in die wereld toch ziet ze. Ik ben in Haas, in Haas, stwarfsto ik wel eens hoe de zee uit mijmeren. Dat is echt een dichter. Hè? Ja. Zo'n bankje, dan zit ik te schreeuwen. Ja. Mijn gozeveer. Dat is een gozeveer, ja. En bij herkent dat? Of is die wel eens te kort en te dienerig? Of? Ik ben een hutdraver, dat vind ik heel erg leuk. Ja. En het liefst doe ik dat, denk ik, gewoon op keel, longenskip, GMBM en dan keiharde wien op de kop. En dan... dan staat hier de fout van mijn hoofd. Steven Diek en de hagel van, en dan gewoon dat het duidelijk is, die rok kan op. En dan... Daar ben ik op, zo'n situaties. Ja, dus dan is het wel mijn Wendy in is, dat het longenskip ik hoor er wel van, is. Ja. En ik mooi het water, ik heel erg waarderen. Dat is ook graag hoor. Ja. En dat, waarom dan precies? Ja, dat is echt iets, ik kom hier bij, dat is dan, dat is voor mij... Ik verneem het vaak als de vakantie best in Berlijn weekend Azië op vakantie, dan verneemt ze gewoon dat die hele lichaam gewoon helemaal zetten met naar het oorklimaat en dan alles is droeg en dan droeg een noos en alles gaat verkeerd en dan komt ze weer om en dan haast de wien werkt maar even lekker snappen. Het is gewoon, het is net zo moeilijk te vertellen, maar het is gewoon iets fysieks denk ik, dat je denkt van dit voelt goed of dit klimaat of deze omjouwing, je voelt niet wat vuur. Ja, je kiest letterlijk aarde misschien. Ja, je kijkt echt aarde, Doval, maar François net zo bot. Toen ik in 2016 kwam ik bij Sense of Place terecht. Hè. Sense of Place is opgericht door... Ja, deze wat Sense of Place eigenlijk is. Ja. Sense of Place komt voort uit Oerol. Is opgericht door Joop Mulder. Joop Mulder was ook de oprichter en creatief directeur heel lang van Oerol. Met grote culturele barren op precies, Schilderij. Ja. En... op Oerol gebruikte Joop het landschap heel erg als podium voor de voorstellingen of kunsttoepassingen. Gewoon op een dun of geen podium bouwen, maar gewoon bij de vis. Ja, precies. En Joop kwam in aanraking eigenlijk met het landschap aan de vaste wal. Mm-hmm. En ontdekte eigenlijk hoe mooi dit was. En hij wilde heel graag het verhaal van dit landschap gaan vertellen. Ja. En niet zozeer het landschap verfraaien, want het is al mooi. Het is al mooi, of het is niet mooi wat je ervan vindt. Daar gaat het niet om. Mm-hmm. Maar om een podium, om iets te creëren waarmee je de verhalen van dat landschap kan vertellen. Zodat je daar meer bewust van wordt. En stilstaan bij de plek van waar ben ik eigenlijk. En wat is het verhaal, zo'n verhaal van Landscape dan? Want het bekendste project, denk ik, van Sense of Place, dat binnen 2 dames bijvoorbeeld, de dikke en de tinne. Ja, de wacht op hoog water. Ja, wat is het verhaal daarbij? Als je dat nu ziet, het staat op een punt en waar je normaal gewoon naar de boot rijdt en eigenlijk niet eens om je heen kijkt, word je nu, staan die beelden daar nu als een soort magneet. Ja. En ik weet niet of je daar vaak langs rijdt, maar daar staan altijd fietsen, staan altijd mensen bij te kijken. Selfies Ja, precies, ja. En dus het werkt als een magneet en het trekt mensen daarheen en dan sta je daar en dan word je eigenlijk gevraagd om eens even stil te staan en naar dat landschap om je heen te kijken, wat je anders niet doet. Je bewust te worden van hoe dicht dat zeewater eigenlijk bij ons komt. Want wij binnen hier in deze omkring, ik ben hier ook groot geworden en we zijn nu heel nog net zo bewust van dat we in brood erfgoed wijnen. Nee. Helemaal net, want wij binnen... En dat we onder zeeniveau wonen. Als wij hier met mensen naartoe gaan om het gebied te laten zien en je wijst ze dan... je kan het letterlijk zien als je op de dijk staat... het water is hoger dan het land. En als mensen dat letterlijk laten zien... dan denken ze, maar dat heb ik eigenlijk nooit zo gerealiseerd. Ja. Of als je nu, een ander mooi project wat nog niet zo lang geleden gerealiseerd is de terp van de takkomst in Blijen. Ja. En dat is een terp waardoor je nu in het buitengebied, buitendijks, die kwelder kan beleven. En als je daar naartoe loopt nu, want dat doe je anders ook niet zo snel, maar als je nu dat project gaat bezoeken en je loopt daarheen,
Ja, ik had een soort Stonehenge-ervaring. Ja. Het is iets magisch bijna, had dat. In termen van de toekomst, ik wil een hoopvolle namen in wezen. Ja. Wat wil Sense of Place nou bereiken voor de toekomst? Gaat het hoe de toekomst? Of? Nou, het gaat over het bewust worden van het landschap en het verhalen vertellen. Niet alleen verhalen van het verleden, maar juist ook over die grote opgaven waar we met elkaar voor staan. Ja. En als je bijvoorbeeld op zo'n terp staat, omringd door al dat water, dan voel je dat ineens. Dan voel je die dreiging van het stijgen van dat water. En dan word je daar bewust van. Ja. En mensen dus op een andere manier, of het laten ervaren van dat landschap. Nou ja, dat is wat we beogen met de projecten. Ja, dus bewust omgaan met het landschap. Goed zien naar het landschap begrijpen. Zodat je misschien ook wel willen dat wij als mensen ook beter begrijpen en bewust met elkaar omgaan. Ja. Wat brengt het eigenlijk wat moois hier aan deze tafel? Ik denk dat hier al heel mooie verbindingen te lezen binnen. Ja. Ik denk dat het er haast op zit, deze Grauwe Hemel TV. Ik vond het heel mooi om mij bij te praten. Maar on een grauwe hemel is een regenboog nog mooier. Hè? Ja, absoluut. Ja. En de mooiste regenbogen zijn vaak in Friesland. Ja. Dus dat is zo kun je direct weer. Ja. Zo kun je direct naar zien. Er zijn hele mooie foto's van regenbogen achter die beelden van Jan Keetinga. Ja, nee, dat is een hele mooie opmerking om mij uit te sluiten. En ik denk dat Wendy misschien nog wat promotie van Paulien die had hoe dat landschap. Ja. Dus misschien toch eens even op een CD steken. We moeten toch eens een keer ergens op een dijk gaan staan. En Oosten zijn er een protte-beerman in Ljout. Ja, ik sta heel vaak op de dijk, hoor. Ja, precies. Nou, hartstikke bedankt. Die Grauwe Hemel TV in het rand van de theatervoorstelling en het boek Grauwe Hemel. Ik vond het hartstikke leuk om te doen. En houd het in de gaten op www.grauwehemel.nl, want waar weet wat er al nog meer gebeurt. Ik wil de gasten hartelijk dankzij ze. Ik wil Jan Kobus Seuninga dankzij ze. De kerken voor de gastvrijheid, de pastorie voor de hulp. Ik wist daar naar, maar dat zullen mensen natuurlijk net. De pastorie staat daar niet jongen. En kosteres Hendrikje, daar wees ik even naar, want die werkt hier achter en die had gewoon lekker eten zien voor de camerameester. Dus dat kun je er ook gewoon in fout gaan. Ja. Dus het is hier gewoon hartstikke leuk dorp. Ja. Dus ik zou zeggen, kom eens even del. Ja. En ik wil als laatste nog even Frank de Wild bedanken, uw prachtige Piet Paaltjes. En dan dank ik jou voor het zien naar Grauwe Hemel TV.